Yeah, not a lookout. Naar Rock City Gardens gaan we. Dit is lookout. We zetten nu over. Vandaag is 9 november. 2007 dus. Toen waren we met Ellie en Jeuf vorig jaar. Toen zijn we rood geregend. En dan gaan we terug in bijna de mooiste tijd van het jaar. Qua herfstkleuren. Prachtig. Ja, mijn zoeker is net gekleurd. Heel mooi. En de stieren liggen hier. Kijk eens wat een keien. Ja, die kleuren, dat is prachtig. Zij Becky nog, die zijn het weekend hier geweest in de bergen. En na 2 weken zei ze hadden die kleur. Ongeveer 2 weken. Rock City. Rock City, ja ja. Gaan we naar Rock City Gardens. Het licht is mooi, ja. Dat denk ik. Georgia State Line. Oh ja, dan zien we in Tennessee. Ja, ja, maar gek genoeg. Nou, dit is Georgia weer. We waren in Tennessee. Ja, want ik keek ervan op dat toen op internet voor onze GPS dat adres dat het Georgia is. Ja. Rock City is. Dus we waren even in Tennessee en nu zien we weer in Georgia. Ja, dat is de andere kant van de berg of zo. We zien hier rond in berg aan het cirkelen. Er lijkt ook zo'n bult even de weg. Okay. Hunnebed ken je wel. En hier ook een grote rots, want. Ja, kunnen we zien hoe het is in hier. Ja, ja. Mooi. Entering the road with incomplete map data. Please use the direction arrow and. Ah, we gaan auto Rock City. Hier waren we dus, maar toen begon het. Toen waren we er net goed wat in. Begon het te regenen. Dan hebben we ook het geld teruggekregen. Ben je bij nummer 2? Picknick? Een picknick, Dave. Beker ook. Oh, is dit nog maar minder flikken kleuren aan, dat is het. Dat is het gebouw, hè. Wat vlak, hè. Ja, daar waren van alles. Oh, dat is zo'n brug, een touwbrug, die ik ook wel. Waar? Daar? Ergens. Dat zijn allemaal voor letters. Daar kreeg ik wel duiven van. Wat had je gezien? Ja, het was rustig, dat veel was. Ja. Deze waren wat van de poezen dan met de kleur van wat is veulen, Pieter Nijck. Ben je eng dat door hier. En zou je dit natuurlijk zien allemaal zo, het zal wel wat. Zal wel, ja. Het is toch heel apart hier. Het is veel langer, ja. En daar woonden vroeger Indianen daar zo op. En... Maar ja, moet je zo'n spleet zien, zeg. Ja, ja, dat wordt heel eng. Bobby daar doorvatten, die is ook wel eng. Ja, die is ook eng. Hmm.
Een kleurige kerstgroep, hè. En hier achterop hangt roggenen, hé. Achterop hangt roggenen. En overal strooien op de grond. Van achter hangt roggen. Achterop. Ja. En daar bovenover lopen mensen. Ja. Dan lopen we daar ook. Verveur. Dit dan weer, ja. Nou, loop maar. Tot oor van de naald. Ja, tot van de naald. Like that, up there? Oh, shimmy. Started here. It's like where you jump. Yeah, shimmy, just pulled myself up and then hung on to the bar. Wat dan ook, vulg je al tot z'n hart regende. Ja, ja. Zie je hier achteraan, dan moet je... Ja, ik kan ook allemaal schoelen. Daar wonen Indianen zeker weten. Anyway, fuck your life. I'm not climbing. I'm not hurting myself. I don't feel good already. I'm not killing myself. Was ook wel stuk te wat? Ja. En allemaal de naam. Ja, die kleuren zijn mooi. Oh, wat mooi. Oh, waar gaan we daar nou pas? Mooie kleur. Wat mooi. Zijn we zo? Dat zijn dit en dat. Heb je gehoord? Ja, ziet dat hoor. Dit en dat. Goh, en men, die hebben toch ook wel een bolle gevaagd? Ja, de white follow deer. Wat mooi. Wel een mooie kleuren, ja. Ja, het is hier nog best druk vandaag, veel schooljeugd waren er. Maar dat is natuurlijk het mooiste van de herfst hoor. 16 graden, dat is ook mooi. Ik kan wij zeggen van onze bomen, maar dit zijn ook allemaal zo'n pierenkens hier. Ja, dat zei ik net, zoiets hebben we ook. En dat zijn ook, ja, in het geheel moeten die zitten, moeten opvullen met mooie dingen van onder. Dat hebben we onderhand nog. Ja. Muziek. Ja, ik zei vers. Ik weet het weer zoiets hij in was. Zo'n wandelpad. 400 planten, zei hij. 400 soorten planten. Oh, is dat in mushroom soms? Dat zal je. Loop je daar voorbij? Ga ik even terug. We hebben van Anke Boneke een foto gekregen. Heeft hij hier gemaakt. En dat is dus de mushroom rock. Dat is deze. Kijk, mushroom rock. Dat is al lang geleden dat een kabouter geweest is. En nou zijn wij het pas. Oh.
Oh, daar staat dat mooi met dat streeklicht hier. En dan een mooi muziekskap achtergrond. Toch allebei wel van jouw natuur. Een goede kust vandaag. Gaan we naar de winter hier samen. Ik heb dat mijn kalpen tussen die rotsen. Voor geen zon komt, dat is het koel. Daar hebben ze vogels in hangen van draad. Of... Daar onderin is de kerstkoep. Daar waren we net. Daar op Linz Underpass. Ja, die staan gewoon los. Hier, dit is een grote brok. Hier rijst ook wel. Dat zijn grote gezaagde brokken of zo. Dan zagen ze meer tegen. Gehouden. Mocht met dat. Daar waar je bij hen, de swingalong. En Stonebridge. En Stonebridges. Schijnt. En Lover's Leap. Ja, en dan van hier is alleen paviljoen. En hier is dat paviljoen, daar heb ik toen geschoold met Ellie en Jeu. Dat zo'n grote gazebo overdekt. Die moesten rennen voor ons leven, voor de regen. Dan hebben we de Mushroom Walk ook rennen gezien. Ja, wat is dat mooi, die kleur. En ruig. Die S-doorn zien zo mooi, zeg. Hij komt bij je ook. Dat is een prachtboom, deze. Mama. Piet zet hij dan. Wat is dat mooi? En ruig? Ja, swing along bridge, dan zullen we die maar nemen. Hè? Dan moet ik één pakken. Swing along bridge. Ja. Ja, vallen hier is niet zo'n goed idee. Ja. Kijk, dat is de Stonebridge, hè? Ja. Ja, dat bocht is al misschien onderstoor wat dat is, dat weet ik niet. Mooi! Er zitten vruchtjes of waar daar zaadjes. Is die mooie kies ook goed? Die hebben hier gegarandeerd gezet of de mensen dit ontdekt hebben. De mensen, ja, ik bedoel de blanken. Is dat mooi? Ja, waar kijken we nou op aan? Dat weet ik gaan. Is dat Tennessee of Georgia? Ja, die kleuren zeg, hè.
dat is veel water naar beneden gaan. Dat is tijd voor de jongeren. Wat moet ik daar zo? Hier, dat is C-7 steeds. Tennessee, een halve mijl, dus hier achter dus. Ja. Hier achter, hier achter. En dan Mount Pinnacle, Kentucky en Virginia, 120 mijl. Mm. Dus toch het Kentucky. En dan North Carolina, Smoky Mountains, 50 mijl. South Carolina, 80 mijl, die kan erbij. Georgia, dit is Georgia, en dan hier, ook weer recht tegenover Tennessee dus, is Alabama. Mm. Mm. Ja. Dus, daar wonen wij ergens, daar ging ja, erachter, hè? Ja. Ja. Ja, als Jan en Becky de grond gekocht hebben, dat is kort bij Kentucky. Noem ze maar eens op, meid. Ja. South Carolina. Ja. Alabama. Kentucky. Tennessee. Virginia. Ja, dat is goed, meisje. Hopelijk hebben ze het goed gemerkt, hoor. Ja, in november. 9 november en de azalea's. Op de rhododendron, liever gezegd, die bloeien al hier. En hij had dat heen en aan bij stond, want daar wist hij die bij hebben. Bang maken van grote eekhoorns, maar voor het zien die daar zoeken. Ja, dan loopt het nog van dit. Ik ga het heel aan het verder, dat is toch nog wel. Ja. Ga je door de spleet? Fat man squeeze. Het is inderdaad niks voor dikke mensen.
Ja, zo'n overhang. Dat is die mooie rode, zeg je. Ja? 1000 ton. 1000 ton, kun jij dat tillen? Nee, ja, zo wel. Hier heb ik puurtje en daar, dat is mooi gebalanceerd. 1000 ton. God, maar wat dat echt goed is. Balanced rock. Is toch wel waar? Als je morgen dat is dicht. Dat is een woord als een hoes. Dat is een woord als een hoes, ja. Nou. Ja, de vroegere elektriciteitscentrale, hè? Ja. En dit is dan de bootshow. Dat staat er al, hier in Groningen van Denemarken, 2007. Injection Julia. En dat wordt straks afgerond met de vuurwerk. Met name daar vanaf de brug. Ja, het is een beetje heilig. Een beetje nevelig zelfs. Het is nou ongeveer 8 uur zou. Dat staat hier niet op, maar. En een beetje dreigt te gaan regenen. Daar ging erachter liggen alle bootjes te wachten om hier op aan te komen. Ik zal inzoomen op één die alvast vooruit gegaan is. Die daar. En zo is de bedoeling dat die hier voorbij komen varen. Ja, blijf maar fijn. Nou, zeg het nog maar eens wat je nou. Ik zeg dat is de derde kamer die we hebben genoemd. Ja. Eerst komen we aan en dan kost ze net naar binnen. Ja. En toen komt er een ander stel, die had je ook die kamer. Ja. En dan had je weer de verkeerde naam op ons briefje. En toen moest hij, toen waren we aan de ondergang, toen weer terug naar onder. Kregen we een andere kamer, een hele kleine. En nu hebben we eindelijk de goeie gedaan. Na allerlei discussies. Hè? Ja, we hebben al gegeten onderhand. Leuk. Goed, en nou is dit de kamer. Ja, met mooi uitzicht op de St. John's River. Ik heb net gefilmd vanaf hier. Ja, de St. John's River. Dat was de bedoeling. Ja, ja. Daarom zien we hier. Ja, logisch. Ja. Ja, ja. Hopelijk is het bed ook goed straks. Ja, dat is lekker. Nou, hoe weet jij dat? Dat kun je nou dat is precies hetzelfde bed aan die overhaal. Oké. Okay. Hij werkt ook in Atlanta. Dat was ook zo fijn. Goed. Er zit dans op de matras nog. Ja, ja. Pillow top, lekker. En kussens? Ja, die vaste moeten weg. Maar die India-jongen, hij die rollen dan op de grond liggen. Dan die, met, die leggen de kamer voor, die boeken één kamer en een hoop jongen erin. En, ja. En die slapen dan op de grond. Misschien hebben die slaapzak bezig of wat. Dat zijn we weer een paar verplichte boven. Kleine bootjes.
Als je de goldcard member bent, dan heb je toegang. En dan kun je maar koffie halen en een hapje. En hier heb je dan van 's morgens tot 's avonds toegang. Kun je van alles vinden, 's morgens ontbijt. Een slecht land waar niemand goed gaat, hè? hij was druk bezig met Mariet, hè, praten over het gezondheidssysteem in Nederland en zo. Zo tref je allerlei mensen, je weet maar nooit wat je tegenkomt, hè?
je ziet dat ze dan vanaf de boot is, maar op de brug ligt die boot. Van waar het gebeurd kwam. Ja, joh. Dat is professioneel. En van het dak van de bank, hè? Nee, niks. Nee, alleen van deze boot en van den boot. Nee. Ja, en politieboten die zorgen dat ze ondertussen niet hier voorbij kunnen varen. Hè? Maar joh, ja, daarom kost weer vorig jaar niet terugkomen van Orlando met de nacht. Ja, oren van tevoren wordt alles afgezet. En dan hangt er een dam. En onder die en mensen. De hotelkamers aan de rivierkant, allemaal volgeboekt. Hè? Nou zitten we op 1750 en vorig jaar 1756. Eigenlijk in de kamer maar weer. Toen wisten we dit gaan. Kijk je terug in de achter die lekjes, Piet. Die uit. En dan over de rivier. En dat. Ja, en daar ging erachter die brug helemaal verlicht. Ja, maar dat het niet echt helder is, maar ja, dat was toch. Ja. Dat
is wat bewonderlijk. Merken ze 20% kans op regen zien. Dat is een camera daar. Oké. Okay. We kunnen ook zien aan de parkeerplaats dat er hier onder ook een ander komt. Ja, die jonge lui die hadden de auto gaan kunnen parkeren. Wij hebben geluk gehad met alles, ja. En hier beneden lopen de mensen nou naar huis. Ja, maar die stond er van nikkelen werk. En die hebben dan met nekraampjes gestort. Want daar stond dan ook politiewagens nog in. Langs de kade. Ja. En daar, de politie, ja natuurlijk. Hè. Ja, dan gaan de mensen op huis aan, hè. Daar ligt nog een jacht. Ja, het is morgens feest. Spelersblaar. Smorgens ben je op het paadje, hè, jongens. Alle drie. Hé. Hey. Wie ben jij? Ben jij Tiggy? He? En daar komt er nog een die gaat spelen daar. Hé, hey, wat ben jij aan het doen? Dat is Bandido, denk ik. Hè? Bandido, kom maar. Kom maar, jongens. Sascha, dat is Sascha en dat is Tiggy en daar zijn de twee zwarte jongens, Bandido en Spooky. En waar is Punky? Hè? Kom maar jongens. Hè? En dat hoort er natuurlijk ook bij. Zo ja, gaatje maken. Daarom vinden we binnen ook niks. Die gaan fijn mee naar buiten en doen daar wat ze moeten doen. Netjes onderkrabben. Hé, Sascha? Goed zo. Dat was het dan. Hé? Ja. Nou, netjes onderkrabben. Zo ja. Goed zo. Dat was dan dat. Hè? In optocht het bruggetje over. Hè? Kom jongens. Kom maar gauw jongens, hè? Daar komt nog iemand rennen. Kom maar gauw. Goed zo. Ga je ook mee? Ja. Nou, nog een. Daar is de achterblijver. Kom maar gauw. Ga je ook mee? Kom maar gauw, ja. Ja, hè? Was jij achtergebleven? Hè? Kom maar gauw. Sascha is ons hondje, die loopt altijd mee, altijd voorop, als de anderen achterblijven. Hey Sascha, Sascha, hey, Sascha, hey, hallo, goed zo. Dat is de volgende, hè? Midden in het bos, tussen de blaadjes, hè? Waar, wie ben jij? Bandido, hè? Ja. Nou, netjes onderkramen. Goed zo. Keurig, hè?
goed zo, bandido. Hè? Dat we er niks aan kunnen zien, hè? Netjes alles eronder. Hè? Het blad genoeg, hè? Nou, kijk eens. Nou, dat zit er wel onder nou. Hm? Dat zit er wel onder nou. Kijk eens aan. Wauw. Ja, dit is de tijd van de camellia's. De camellia's bloeien volop. Dit zijn dezelfde. Struikje. Dit zijn ook dezelfde, hele dikke dubbele. Ja. Dit zijn andere. Je kan de kleur wel zien. Donkerroze. Ja, en dat op Sinterklaasdag, hè? 5 december. Dat is Tiggy, hè? Had je een beestje gezien, Tiggy? Hè? Had jij een eekje gezien? Ik geloof het wel, hè? Tiggy, had jij een eekje gezien? Hè? Ik geloof het wel, hè? Ja. Dat is onze Tiggy. En daar zit Spicy, hè? Was jij toch meegekomen? Goed zo. Goed zo, Spicy, hè? Ja. Was jij toch meegekomen, hè? En dat is Spooky. Met Bandido. En daar komt Sasha. Dat is Sasha met de witte voetjes, hè? En daar komt Tiggy. Daar komt Tiggy, hè? Ja. En die hebben daar een holle wortel. En daar drinken ze altijd. De emmer staat erbij. Ik doe er geregeld een beetje water in. Want dat is de ideale plaats om te drinken. Hallo. Kom maar. Ja, goed zo. Allemaal drinken, hè, jongens. Ja. Nog één. Kom jij ook drinken? Hé? Wie ben jij dan? Tje. Wat kom jij doen? Kom jij een beetje vrij, hè? Hé? Ben jij Spooky? Ja, hè? En daar onder de boom zit Bartje. En hier zit Spicy, die kijkt heel aandachtig, want Spicy die is een beetje bang van Bartje. Bartje die valt hem nog alles aan. Nou, we hebben de rit er zo wat op zitten, jongens. Gaan we allemaal over het bruggetje naar huis, hè? Het heeft vannacht, dat kun je zien, op het gras, het heeft 1-2 graden gevroren. Je ziet dat het gras is wit. Goed zo, jongens, gaan we allemaal naar huis, hè? Ja. Ga je ook mee? Kom, jongens. Ga je mee naar huis? Kom, jongens.
Ga je mee? Kom maar gauw, hè. Wat is daar te zien? Had je een kikkertje gezien? Hè? Kom maar gauw, jongens. Kom maar gauw. Goed zo. Kom maar spelen, hè. Ja. En dan gaat alles weer naar huis, hè? Dat is spicy. Dan gaan we allemaal weer naar huis, hè? Ja. Hier, daar komt Sascha. Gaat ook naar huis. Naar Sas. Ja. Wat had jij nog dan, Sascha? Hè? En zo doen we dat, hè, jongens. Bandido met samen knuffelen, hè? Met Spunky. Met Spunky, ja. Leuke bandido, zo'n zusje te hebben. Knuffelzusje, hè? Nou. Knuffelzusje, hè? En wie ligt daar dan? Dat is Sascha, hè? Ja, met de kapotte lipjes. Gewoon wat lekker op de bank, hè? De vlammetjes aan voor die. Wat kijken dan. Nou, dat is moeilijk te zien, hè. Het licht is heel slecht, maar goed. En wie ligt daar, dat is? Tiggy. Tiggy. De tengere kleine Tiggy, hè. Oh. Die heel bang waar die van stapte zich haalt hier dan ook. De laatste paar dagen. Nu zo'n peul, hè. Kunnen ze bij mami liggen, hoor. Klein tenger tiggetje, hè? Och, toch. Kijk eens, oh, baby. Kun je naar papi kijken? Nou. Ga de oogjes dicht. Hé, hey, klein meisje. Je kunt... Ja, je kunt allemaal. Ja, ja. Ik heb een kans om het erop te doen. Hè? Nou jongens, weg. Kom. Moet je dat maar even zien. Zeg, is dit een... Wie hier staat? Ja, moet je dat toch zien. Die... Zet die er eens af, want die worden met de bakjes om. Pak eens. Wie hier staat? Ja, een van de... Oh, dat is. Nou. En hier een beetje. En hier. Wie was dat? Allemaal een bakje. En jij een bakje. Kom eens hier. Dat leek als een bak bijna, maar... Zo, kom, de rest toch niet. Een bakje... Nog mis ik nog iemand. 1, 2, 3. Was een beert? Ja, maar die krijgt... Nee, je weet hè. Dido? Ja, maar die krijgt zijn eigen kleine... Die is in even zeker. Oh, dat kan beert hier laat ik rennen. Nou, beertje. Waar is beertje? Hier. Beertje, dit is jouw bakje. Zo. Daar is Dido. Die kwam. Die waren aan die kant. Die waren voor zijn Dido, spullend was. Krijgt eigen... Een blikje. Dido krijgt een klein blikje. Spicy, dan had je... Ach, waar had je ze jou vergeten? Nee, maar daar is een bakje. Kijk eens, daar. God. Ja. Dat moet je bij jou. Nou, Spicy, deze zijn voor jou. Die zijn voor jou. Zo. En jij krijgt een blikje. Ja. Is dat lekker, jongens? Is dat lekker?
Dat heel lekker. Dus Punky. Dan doe ik het sasje te gobbelen. En Tiggy dan. Kijk eens, man. Tiggy. Nou heeft deze hier zijn eigen blikje. Want jij lust geen brokjes, hè? En jij mag er niet spook van komen. Vooruit. Spook. Nee. Nee, spook. Jij hebt brokjes. Nee, spook. Jij hebt brokjes. Nee, spook. Joho. Wil je hem afnemen? Ik moet die doorhappen, jou, want... Oh, verrekkeling. Zeg! Ja, oh. Zo moet dat. Oh, ik heb al happen. Nou. Zo, en hier, eet het blikje maar leeg. Zo, ja, ik kan het ook niet bijhouden allemaal. Maar hoe dat gaat, hé? Nou, ga ze weg, want dit is van Spicy. Ja, dan moet je nog geregeld worden. Tiggy heeft niks meer, oké. Okay. Dus Tiggy heeft niks daar meer. Nog. Tiggy. Nou, kom eens hier, kijk eens. Oh, ook alweer niet goed. Hup, dat wordt afgevreten. Wat is dat, Tiggy? En bij elkaar. Spicy, die zijn van jou. Ja, hoe dat? Ja, ja, dat blikje, dat is natuurlijk heel bijzonder. Maar Sascha daar in een bak, hé. Mm-hmm. Dat graait en kraakt, hè? En die arme Tiggy. Oh, die kreeg ook een lel van Sascha. Ja, ja. Ja, meisje, dat is de fijnste, hè? Dus jij hebt daar wat en die zijn voor jou. Zo. En de lepel, en kijk eens, hier zitten oren, zitten nog stukjes onderin. Kijk eens, kijk. Oh, Spicy, kijk eens. Hier. Oh, kijk eens. Mensen, goed heet. Goed bok scheuren. En die daar, die is aan het genieten. Gekke Dido. Bandido, hè? Die lust geen hart voor. Alleen maar blikjes, hè? Lekker, hè? Dat is lekker, hè, Dido? Oeh, is dat lekker? Feest, hè? Yummy, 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 hè? Dido. Yummy, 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 yummy. Is dat lekker? Oh. Met de handjes erin? Gek dier. Spijs, die ging net... Het is onnuzele kinder vandaag. Hé? Hey? Mm-hmm. Dat is zo'n kleine Tiggy, waar 9 maanden oud en een poesje van 2,8 kilo. Wat ben je met de mat aan het doen, Tiggy? Er zit een balletje onder, denk ik, hè? Die moet altijd ingepakt, moet dat zien. Wat is Tiggy aan het doen? Wat is Tiggy aan het doen? Zeg! Helemaal niet. Waar is het balletje? Tiggy. Waar is dat balletje? Gekke meid. Gekke meid, die stikt de haver. 28 december, heel neuzelijk kind aan het waar. Ja, 23 graden, zei hij vanmiddag hier. Dan reed er voor me een meid met een open auto heen, de kap eraf. En hij had een sigaret aan, ik dacht, die is toch wel niet wees. Gekke meid. Gekke Tiggy meis. Gekke Tiggy meis. Was een balletje. Was een balletje. Oh, dan kreeg ze petsen van Spice. Wat was dat, Tiggy? Dat is niks lief, hè? Oh, jawel, dat doet ze zelf ook een partijtje er bovenoverheen. En dan nog gauw kieken, zo van, kom er weer. Oh. Wat deed Spicy, deed die op pets, hè? Wow. Kijk maar uit.
Oh, daar heeft ze dat balletje. Ja, ja. Dan trekt ze die met matras en eraf. Zeg. Spice! Dat klein meisje. Dan pak ze ze van achter zo'n lelijke krengen. Trekt hij die met matras en alles eraf. Oh, dan geeft Spice dat ik mijn handje doe. Wat een lelijke krengen. Lelijkers? Tiggy, wat doen ze? Pas op, Tiggy. Oh, dan komt Tiggy van de kant van het kussentje, dan denkt ze, dan kunnen we niks. Kijk uit, Tiggy, daar kan je aan hangen. Spookje dat met monstertjes spelen, hè? Dat hij van tante Dini, hè? Ja. Die is leuk, hè? Een monstertje met hele gekke grote tanden, hè? Pak hem, hè? Pak hem. Pak hem. Ja, grijp hem. Pak het monstertje. Pak het. Pak het. Is dat leuker? Het is heel gevaarlijk, die tandjes. Kijk eens. Pak hem. Die heeft tandjes. Kijk maar goed. Trek het jou beter. Trek het jou beter. Kijk uit. Dat is een monstertje. Hè, Spook? Spook is lief, hè? Spook is lief, hè? Die is leuk, hè? Oeh. Spookie kan die wel baas, hè? Ja, Spookie kan die wel baas, hè? Grote oogjes. Dan moet eens binnen spelen, hè? Dat is een vieze reen. Hij in het mandje van Mousie gelegen, hè? Achter op de fiets. Hij op geslapen, hè? Geen wonder dat mami s'avonds soms een poes mist. Voor ik naar bed ga, dan ga ik ze tellen in de graas. En dan liggen er maar 5 of 6. En dan liggen ze achter de Infinity. Achter op de fiets van mami in het mandje. Hè? Dat kunnen lekker slapen, Spook. Oeh, lekker hè. En dan denk ik dat die boet in het bos is. Dat slaapt hij al lang, hè. Doet hij al lang slapen. Lief. Een lekker beestje, hè? Alleen zo'n gekke kleur, hè? Het is een gekke kleur, hè? Spook. Een blauw monstertje. Een blauw monstertje met grote tandjes, hè? Sascha deed ook hier voor mij spelen, wa? Sascha vond die leuk, hè? En wie komt door? Spunk. Spunk die hij een muis gisteravond, hè? Een muisje. In de regen hij is een muisje gevangen, hè. Nog een ander beestje, hè. Speeltjes liggen er overal. En over de houten vloer rolt het lekker en dan brengen ze een heel goed blaad mee, hè. De Dutch Punky, hè, die brengt een blad mee. Oeps. Nou. Ah, oh, fout! Mis! En dan moet ik altijd opstappen, hè. En soms zit je 10 gaten. Nou. Goed zo! Big boy, nou. Ik ga er maar eens voor zitten, ja. Smash, hè. Goed zo! Goed zo! Woe! Ja, ja, dan haal ik aan. Dat doet het extra, hoor. Dat werd niet goed. Je zou hem roeren naar die deur. Zie je? Dat doet hij weer extra doorbij. Je ziet een gemeen dier. Ja! Terug naar mami. Goed zo. Maar wel een beetje verder naar mami, hè? Goed. Nee. Kalm naar mami. Val hem naar mami. Ja, dan kijk hem maar aan, hè. Gekke beert. Nou. Goed zo, beer. Je zit nog naad.
Kom naar mami. Kom naar mami. Een beetje verder, zeg. Nee? Nou, smash. Hier op aan, gemeen. Go! Och. Zie je lui? Ik heb net tegen die boete gezet, want al vriendje zat. Aan die kant voor het hoes te kijken, die had hier met de regen. De zware regen op de bloembak gezeten. En dan heb ik ze net door de veranda door de roet gezet. Hè. Het is nog een hoef die in smerig, de zon schijnt weer. Ja, en ik kan daar rechts niet filmen. Dan moet ik tegen de zon in, dat gaat niet. Toen kwam dat vriendje heel hard aangerennen. Wie weet niet of het een manneken is of een wiefke. Oh, dan gaat het punkje er ook nog aan. Daar rent hij. Dat is het vriendje. Daar is het vriendje. Les hebben ze een keer samen zijn spullen, Tiggy met dat vriendje. En als ik in de veranda, dan kan ik ze beter kijken. Kijk. Goh, kies wat je blij is. Lokt hij ze mee door naar het open plekje. Goh, ja, hier schijnt de zon. Die had hij op de bloembak liggen slopen, denk ik zelfs de... De rolgordien dicht en toen waren hier bang en is hij gegaan. En daarom ging hij tegen dat bij de buren hier in dat bos. En ik weet echt niet wat dat is. En... Die jongens kan een meisje, maar is heel gek met haar. Ze moet meekomen. Pieter Mende meen ik hem dat hij zo'n dikke kop heeft. Goh. Kom, kom, zegt hij. En kun je hem door Stiggy? Oh, ze gaat erin. Die weegt maar 2,8 kilo. Dat is de finste. Oh, die gaat nou een eigen holle boom naar achter. Ja, dat is een trouwbeest in de stromende regen. Het heeft toch geregend en geonweerd. We zaten hier te kijken. Of al gekort bij de stoep, bij de verandertrap. Maar wachten op zijn vriendinnetje. En ik zei hem daar wel zitten. Op de hoek van het hoes en dan geef, oh, giet hij erin. Die willen al meelokken. Hier moeten komen. Daar gaan we spelen. Nee, ze giet niet. Zeg je het nee? Tiggy Tiger. Scoop er terug. Daar zit Spunky. Spooky. En die op de bloembak zit. Spicy te kijken. En Bandido. En hier binnen ligt als een baartje, hè? Een beertje.
Partybeert, hè? Oh, je ziet lui, hè? Je ziet zo lui, hè? Partybeert is zo lui, hè? Papi Poes, hè? En tegen je komt ook weer terug, geloof ik. Nou, die zijn de laatste tijd gaande maar weg geweest, hier voor toe is gebleven. In de garage en in doosjes. Daar zagen we die poes of een draad klemmen. Oh, daar is hij. Oh, daar is hij aan het spelen. Oh, die is aan deze kant weer. Dat heb ik nog aan het gezicht. Ik wil hem mee hebben. Kom meisje, kom. Kom met mij mee. Goh. Die is dik, ja. Die zou zo'n klein meisje wel baas kunnen. Nee, tegen je naar huis. Dan kunt hij ook. Zit hij nou binnen, Spooky? Wat brengt Tiggy mee, een vriendje? Is dit Spooky hier te kijken? Of Bandido, wie is het? Dat is de Bandido, hè? Oh, dan is dat Spooky daar op de bak. Dat is Bandido. Dat is een vriendje van Tiggy, hè? Ja. Daar komt hij, hè? En hoe gaat dat daar bij de andere poezen? Oh, ik heb net de telefoon. Nou zeg. Ja. Zeg, ik sta hier te filmen. Ik heb alle vijf de poezen door de van de deur de hoed gezet, hè. Want die poes zat voor het hoes nog voor de gevel. En Tiggy is daarheen gegaan, maar Tiggy wil niet met hem met uur of uur met bossen. En nou zit hij hier op het pad. En die doen elkaar niemand niks. Nou is die poes in de gazebo, die gaat de gazebo binnen. Maar ja, die schijnt heel happy te zien, maar Tiggy wil niet mee. Ja, die kwam ook twee keer naar binnen toe, de ene van dat die zijn tegenwoordig zo vol binnen geweest. Die zijn nog leven in de garage. Ja, ik dacht ook, had er nog maar zoet, nou kan het nog. Maar geinig. Ja, geweldig, maar dan moeten we wel zeggen van... dat is lief, dat is fijn, dat is een zorg minder. Hai, wa. Piesje geeft het niet op. Wat lief toch eigenlijk. Een vriendje. Wat lief. Goh. De kleinste van het stel. Tiggetje. Een stijgermeisje, zo'n kippie ding. Zo'n poppetje zeggen we dat tegen. Dat is zo klein, zo tenger. Maar haar poppetje is wel kittig.
voor geuren en door moet dat zijn. Van dit is mijn tuin. Ik ga het zien, ja, dat zijn zo de tekens. Dit is mijn tuin. Dat is mijn tuin. Hier, wat zit je met Sasha aan door? Doe de zusje geen pijn. Hier door. Doe Sasha geen pijn. Niet de beeld vechten, hè? Sasha wil dat niet. Knuffelen. Die door. Geen judo. Stiet hier te kijken. Wie zit ik in beestje? Wie zit je? Zie je geen katermannetje? En bang is hij. Wie zit je? Vind je het zo leuk? Vind je het zo leuk hier? Zou ik hier wel willen wonen? Och, geen een beest, als je zo in de regen hebt gezet hier voor die meisjes. Die kijkt, die zou ook bij jullie willen wonen, Bartie. Ja, daar zit hij te kijken. Daar zit Spooky. Daar zit Spicy in de vensterbank. Die liggen ook wel bij elkaar. Snoepjes. En wie staat dan? Jij heb ik koffie gehad met een bonbon en dan kregen hun en snoepjes. En hier nog een. Is Punky er? Maar jij krijgt niks. Is Punky er ook? Ik zie Punky niet. Jawel, Punky is. Oh ja, ja, ja. Je mag hier even in graaien. Dat zijn jouw speciale snoepjes, zo hè? De Duitse snoepjes. Ja, ja, ja. En onze Bart die gaat hier lekker de pakt gaan, hé, heel lief. Papi poes. Je mag zeg. Maar je was er niet zelf uit halen. Ja, en dit is mooi bedoeld. Die zijn voor jou. En dat is voor jou. En jij krijgt ook. Ja, hier. Zo. En jij had er nog geen, hè? Hadden ze jou afgepakt? Wat is dat nou? Nou. En waar is die, hoor? Jij bent die, hè? Mag jij nog een keer een bakje krijgen? Want dat zijn andere. En onze Bart die had er geen gehad, Peter. Hé? Onze Bart die had niks gehad. Bartje niet? Nee, die lag hier achteraan. Maar Bartje had toch wel eens niet gehad? Nee. En Sassie nou? Sassie kan wel rechtop staan, hè? Ja. En nou wil ik er hebben, zei ze. Maar die zijn voor Bartje. Die is voor Bartje. Die is voor Bartje, hè? Mag jij niet aankomen, hè? En die, ik ben hier in de vinger, hè? Bartje er nog niet, want jij had er geen gehad. En ik denk dat ze nog op zijn. Nou zijn ze op. Dan zijn ze allemaal op. Allemaal. Jo. Hé, jongens? Meisjes? Meisjes, ja. Meisje, jongen, meisje. Hé? Bas kleine Tiggy. Tiggy? Die is net weggelopen, daar gaat. Kleine Tiggy. Jongens? Hoi, kleintje. En dan doe ik straks brokjes op, hè? Oh nee joh. Knuffelen samen, hè. Knuffeltime in de zon, hè. Wat een lekker weer vandaag, ik merk 25 graden, hè. Dat zal weer. Zakjes, hè. Niet te hard, judo. Wie is dat als spook? Hoog. Ga je nou doen? Spicy, niet bro. Spice en Spunky, hè.
Spice en Spunky. Spicy. Niet grommen. Beert is lief. Beertje is lief, hè? Beertje is heel lief, hè? Is de papiepoes, hè? Mag Spicy niet grommen, hè? Bij papi op de bank. Avondtafereeltje, hè? Links is Sasha, daar is Punky, die is Dido aan het knuffelen. Ja, Dido ligt er op de rug tussen. Die ligt te lachen, Dido. Lief zusje, hè? Nou ja, hè? Spunky is een schat, hè? Ja, ja. Spunky is een schat, hè, Diet? Dido, Dido heeft het mondje erbij open, zo wat, hè? Ja, die lacht. Nee. Hoi, Dido. Die doet er altijd lachen. En die dan? En hier dan? Spunky is een schatje, hè? Wie is dat dan? Dat is Sashi. Sashi slaapt ook, hè? Wel de oogjes open, hè? Nou doen die dan, moet je dat zien. Huh? Ja, ja. Wat is de Dido? Hé, wou je eruit? Ja, ja. Stik bijna tussen die zusjes. Is zo warm, hè? Oh, hete zusjes, hè? Oh, Dido. Baby's. Zit jij er helemaal tussen? Doe maar boksen met papi. Doe maar boksen. Nou, dat doet ze nooit, hè? Zo, hé. Dat doet hij nooit, hè? Dat snoetje. Jo, zo'n Dido door leert. Hé, Dido. Dido. Moet je nou een tik aan de camera geven? Spunkel. Spunkpoes. Papi is naar bed, hè? Hoe wil je er zelf liggen? Ook een spul. Zo slaapt dat. En de little Spice Girl. In het mandje. In de garage. Och ja, mijn vriendje zat hier net bij de... Vooral dat de kik die is bang, dan ruimt hij weg. Kruipt hij weg. Geel me. Vriendje kruipt weg. Pieter wil hem snoepjes gegeven. Tiggy. Het vriendje van Tiggy, ja. Deze hem maar eens lokken. Pieter ging er extra met snoepjes zijn, jongen. Die is zo bang en die lag hier op het gras. Tiggy lag in de bloembak. Te slapen. Een trouw beestje, die zijn knettergek met elkaar, ja. Oh, ze kijkt er nou, ze weet wel dat hij er is, ja. Ze weet dat hij er is, oei. Nou, zo'n schattig beestje. 2,9 was ze gestraft. Nee, die willen wel dat vriendje. En de zon schiet er binnen. Tijgertje. Onze tegen tijger. En ze kijkt. Weet je wat je weet of dat een wiefje is of een manneke? Dan komt dus een beert. Wacht die beertje.
Snoepjes, dat is wat. Dat is feest. Kleine Tilly even bang maken. Net als een hondje hier die mee. Pieter zei, moet eens kijken wie daar zit. Daar zit Spicy. Hoog in de boom, een boompoes. Oeps. Wie komt hier? Is dat Tiggy? Of Sasha? Spicy. Out on a limb. En daar zit Elvis. Die woont dus op de hoek van Trinity Street. Links, dat is Elvis. Het vriendje van Tiggy. Die van ons die willen eigenlijk niet in de boot. Ik heb die net in de boot gelaten, dus... behoorlijk koud. Maar Elvis, die komt hier gewoon naar met hoest en is eenzaam. Die wil met die van ons spelen. Gisteren op de kerk hebben we dat gevraagd, dat hoes. Toen hoek van Trinity. Dat is een lieve poes dus. Manneke, Elvis. Het is ook de aansloes. Ja, de hen en dikke bolles. Maar dat is wel heel lief. En zelfs als een Bart dit er gaan mee vechten. Ja, gauw, het is bijna 6:30 geloof ik, s'avonds. Hoog water, kijk eens, daar de brug. En daar zag ik een... ja, wat is dit? Een soort ibis. Zou ik daar kijken, mooi. God, die jongen is dan met die lange been. En dat kolk, dat water. Mooi. Ja, dat is zo verduster. Ja, de dag zien aan het lengen, maar... Toen dan net af, joh. Wat een kolkje. En dat durf die nacht te gestaan. Met die dunne beentjes. Het heeft ook geregend de ganse nacht en de dag gisteren zijn we naar Joke en Gerrit geweest. In het oude hoes nog om de 90ste verjaardag te vieren. Dat hij de zoon zijn georganiseerd. En daar hebben we fijn droeg weer de ganse tijd om te rijden. We waren om 11 voor toes. Toen vliegt hij weg, hè? Aparti, dat was een goed vogel, hè? Die wil je daar visjes vangen, hè? Die wil je daar visjes vangen, hè? Oh, dat is het hoogwater, hè? Dan kunnen jullie gaan naar buiten spelen, hè? De beestjes vervelen zich stierlijk, hè? Hè, Bartie? Vervelt hij zich heel erg, hè? Oh, dan doet hij zich zo vervelen. Och, toch. Na een paar weekjes en is het wel mooi weer, hè? Ja, die beet, die... Die stroomt erg snel. Dat is vanaf de slaapkamer aan het balkon. Dat geeft me een... Rotvaart nacht, ja, die had Pieter toen hoger gemaakt, die brug. Toen de Wehrmacht... 2001 uitgeslagen is. Ja, maar 2000... Drie van die was het geweest.
Hier, we hebben gewoon een groen uitzicht. Hier boven die jasmijn. En dat is de evergreen. De evergreen. Het is 4 minuten voor 7, zie ik. Veel later, zou ik doen. De evergreen eik en die bij de beek, dat is ook een semi-evergreen. Dat is ook zo mooi. Wat is dat, Beertje? Wat is dat, Bartie? Wat zie je aan het huilen? Je wil de snoepje hebben, hè? Ja, dat is toch een monument in Boom de Gunder. Ja, je kunt er geen kastje maar zien en geen gazebo. Niks. Alleen maar groen. Dat is een mooie wekker en een Timex voor senioren. Hele grote ledlampjes, daar kunnen we s'nachts goed zien, staat die bovenop de televisie. Als je wakker werd of zo gaat naar de wc, dan kunnen ze heel laat het waren. Is toch lief? Zeg, vervelt hij zich, hè? Ja, dat is. De Hyatt. De resort. Waar we een aantal dagen nachten gratis hadden. Prachtig aangelegd, groot golfterrein. Ik weet niet hoeveel hectare, maar ontzettend veel. Min of meer tropische tuin. Uiteraard palmen. Dit lijkt wel een soort waringen. Daar linksachter is het zwembad, achter die grote boom. En woon jij hier, aan de waterkant, hè? Samen met jou? Sowieso. Ja, ja. Dat is het mooie, dat is een Louisiana. Net zetten die hem zich het muurtje daar in de zon. Ja, die is toch wel een. Met de staart erbij. En nu is het 20 lang, zoiets. Ja. Dit is Fort Lauderdale. En de datum? Oh, ik moet hier. De datum is januari 25, dat staat erin. Oh, wat staat er weer? Vrijdag. Vrijdagmiddag. Ja. Enorme weerwaar van wegen. Ja, dat had je me net, die Spaghetti Junction hebben moeten pakken. Van bovenaf. Ja. Er is water tekort. Ja, en je zou zeggen, je zit hier rondom in het water. Ja, maar dat is brakwater, jong. Ja, dat snap ik ook. Allemaal brakwater. East 17th Street. Dus net een Duits museum. In 400 meters, right turn. Dus ik hier beneden naar die hoge brug, ja, hier beneden.
is Mousie toegewezen in 84 in het Marriott, dat ligt net voor het Hyatt. Net voor het Hyatt, ja. Right turn ahead. In about 2 kilometers, left turn. Hier zijn we met een toren toe geweest in 2000, toen waren de brug nog niet klaar. Ja. Dan zijn we altijd hier niet meer geweest. De Hyatt moet dan daar ergens ook liggen. Bovenaan ergens. Hier is het Marriott. Dat Marriott kostte ze toen gaan en daar hebben, waren ze aan het breken met de nacht. Ja. Kostte ze gaan in de B komen. Een hele goede gebruik moet dat zien voor je. Geen reiskies van jachten. Wauw! Daar ligt een. Een cruiseschip. Dat is dan misschien wel wat hij van ons hotel allemaal hen moest. Ja, dat zou wel, ja. Er waren zoveel mensen. Dat zou zo maar kunnen. Kijk eens. Ja, dat zijn toch beesten, ja. In 400 meters. Dat is de Hyatt hier links. Dat is de Hyatt at the end of that's the road. Dat is de Hyatt. Maar dan heb ik haar net gezien waar die Marriott daarvoor. Dat is een andere naam geworden. Zo, ja, dit is een enorm hoge brug, ja. Ja, ik draai me dan, dan gaan we weer. Ja. Dan gaan we weer weg. Ik ga hier gewoon... Left turn draaien. Ahead, then left turn. Ik kan ook zo draaien, hoor. Ja, je kan hier de weg, hoor. Ik kan hier draaien. Oh, dan ga ik wel in moeten toetsen. Wat doe ik dat aan? Moet ik hier even gaan staan? Ah, ja. Dat doe ik hier voor jou. Dit was daar vroeger het Marriott. Maar volgens mij is dat gaande, maar dat had anders. Ja. Is dat nog wel hotel? En... Het lag daar toen... Dat is een vliegveld. Fort Lauderdale. Kijk, daar kun je baan, daar kun je ja, bal hier. Ja. Als je van links naar rechts doet, helpt. Ja, ja. Wat een blok, hè.
ze in een vrachtwagen zitten, dat is net hoor. En daar zijn we dan, in Lakeland, Florida, met Ronan en Maritza. Roman's birthday today. There is a good reason for the name Lakeland, because it seems to be that Lakeland has, what did Roman say, 50, 60 different lakes. This is one of the bigger ones. Over there, Roman said that is the university. That's the university, Peter. I've seen that. And a beroemde architect. A Franse architect. Ja, een beroemde. Ja. We look like the Beverly Hillbillies. Ja, ja. What did you say, Roman? How many lakes does Lakeland have? How many what? The county. Oh, the county has 500 lakes. 500? 500 lakes. Wow. And, there's about 75,000 people in Lakeland. Yeah, yeah, yeah. But Polk County is one of the largest counties in Florida. Yeah, yeah. Dat is hun kerkje. Dat is hun kerktorentje. Ja, I see. We stop going there. Oh. I say we go to Gainesville and go down the range. The water will freeze. Ja, de zwaan is de bird from Lakeland. Let's see the gray one. Wie is daar aan het knorren? Hè? Thank you. Good walking, buddy. Good walking. This is a bird. Maybe feed the swans, not the birds. Oh, come on. Yeah, this is the centrum van Lakeland. Good. Around that lake. And now it is a kind of protected wildlife area. A kind of bird sanctuary. Peter, yeah. Norman is saying er zijn weinig vogels nou. Oh ja. Dat mens wat ik hier gezien heb, zei hij ooit. Dit is prachtig, ja. Oh ja, ik heb een vlieg. Ja, aan de rij. Ja, aan de rij. Oh, wat is het? Je hebt een tuintje raad. Ja, ja. If you do. Are you hungry? Kom in een zak werk.
Hij is jurk vandaag, 46. Het is een cipres. Een moerascipres. Maar goed zeg. I'm done. Marie, you want some? Here you go, Marie. I have no, I don't want it. Ja, en de Greeman, die had een rode snavel. Mooi. Peter, behind you. Marika, next to Peter, so I can take a picture. Did you see how ugly this one is? I'm sorry. Oh, ja, ja, ja. Kijk wat dat een lelijker is, het homen. Kijk toch. Oeh. I hate to use the word ugly. It's one of God's creatures, ja. Dat is een lelijker, ja. Which one? Which one? He's a joke. He's got like a vulture face. He is. Come on and throw up in the air so I can take the birds up in the air. Die komen in de lucht. Kijk eens. Peter's like in the middle of it. Oh wow, that was just one bird. Die kleintjes die vechten ervan, ja, die laten het door de meeuwen niet afpikken. Oh, ik was niet aan dat letten. Ik was aan het poepen en vuur en door. Dat is feest. You're not the prettiest of the bunch. But he is interesting. But hungry. You know what they say? It's not how you look, it's your personality. It is. Yeah, he's pretty good at catching. Look, you saw he catches. Oh, me. Oh man. My battery. He is super. He is good. With that little beak. Look, you see that? Yeah, I got it. Oh, no, that was too far. Here, here. Whoop! Strike one. Okay, there you go. He's gonna catch this one. There you go. Oh, strike two. It's fine. Catching. There you go. Whoop! Yeah, don't mess with him. There we go. Oh. Ready? There we go. Whoop. This. No. He is blushing. No, let's name him. Let's call him Cutie Pie. Actually, I got his good side.
Middag, Peter. That's a good picture. That's a good picture. Peter's making some friends. Yeah, oh, a number of friends. Lakeland friends. Made a Roman, you? En dan gaf ze weg eens ook. Oh, dat is een good one. Hoi. Die old one. That's a pretty one, huh? It's an action picture. Peter's afraid of that one. Everybody's afraid of the ugly guy. Oh, wow. The long beak. Die kan het door de lucht vangen. Oh ja? Oh ja. Dat had Roman van zijn paar keer gedaan. He catches every time. Ja, yeah, he'll catch it. Oh ja, hier. See? He will catch it. Look at the little black one. That's pretty. Look how cute. You saw a little black one? Yeah, look, they're all coming. Look, look. What are they finding? Yeah, they die for something. Uh-huh. Yeah, what are they, oh, I see. That's where they put their food. Oh, yeah, they, that's the feeder. That's the feeder, so it's like when they drop something in the water, here they come. Yeah, yeah. That's the killer, yeah, he's wachting with the kuikens. They look like Daffy Duck. Dat is een kibbige. Die meeuwen, dat zijn straat. Oh, dat zijn... Die jatten. Oh, dat een hele kibbige kleine. Leuk. Die kuiken, ja, ja. Die eten hij zelf ja, al. Ja, die kan hier. Dat is mijn voerautomaat. Kom maar. Ja, 1, 2. Goed zo. Zo'n mooie gans. Gans, dat is fijn. En een mooie bek. Oh, een elegante hals. Dat is looking left and right like a snake. Over there. The buffet's over. Stop, said Peter. Now we know that Peter loves to feed ducks. Oh, yeah. Over here, Peter. En dit is het huis dan waar Roman leeft in Lakeland, Florida, in een mooie straat. Vroeg in de morgen op januari, 28 januari, tamelijk koud. En wij vroegen op om op tijd naar Georgia te kunnen vertrekken. Je ziet, zij wonen op nummer 33, 32. Oh, nou hebben we weer wat leuks. Zeg, dat was een kaalkop ooievaar, die daar heel oud leek. Die hebben we gefilmd hier in Florida. En een leguaan, dat grote beest, waar. Een meter 20. En nou, als een bandiet kwam hij met een krab. Ja, en hoe kan dat? Groot, laat eens zien. Laat de pootjes eens zien. Dido, laat eens even zien. Laat hem eens zien. Kom eens hier. Dido. Ja, daar ik zeker niks meer in het gras. Laat hem eens zien. Mami wil hem filmen.
Laat hem eens even zien. Kom eens hier. Nee, net, ja, Kees, het ene schier. Ja, één heeft hij eraf gebeten natuurlijk. Maar, en die bieten hun, hè? Ja, die zitten daar met de halsen, hè? Kijk. Een krab? Ja, een tamelijke grote krab. Ja, hoe kan dat? Dat is in zoet water. Ja, ja, zoet water. Ik weet niet of je uit de kriek zoet... gehaald of zo. Dat maar hoe kan dat? Of zoet water, zout water, ik weet ook niet. Een flinke, ja. Mm-hmm. Zeg eens, ja. Een spook die lag te slapen nog in de veranda, hé. Dat heb ik net naar onder gestuurd, het niet gegeten, waar. Oh, dat weet ik niet of die weg gaat. Nee, dat waar, die kwam reikend. En Elvis zit toch onder op de stoep. En dan had hij die schier voor zich ook hem, die beschermt zich, ja. Nee, die is dood ongeveer, want in het begin deed hij die schade nog open. Ja, vers hij in de graas hij de been van zich af. Mm-hmm. Maar die is... Maar die zou wel beter, waar. Nou niet meer. Hoppa, kijk nou... Och heem, Dido, wat doe je dat toch mee? Wat zeg je toch een lelijk jongen, hoe komt dat toch hebben? Mm. Maar dat is gek dat hij hier zit, hè? Mm. Is dat jouw beestje? Oh, wat zielig. God. Wie is daar aan het dromen? Is dat Dido zijn beestje? Sascha wil hem ook wel hebben, hè? En Bartie? Ja, ja. Een tiggetje daar. Was een kleine tiggy van 2,7 kilo. Hé, hey. Kleine tiggy. Dat is toch een klein vinneke. Kom eens hier. Kom eens hier, jij. Wegrennen. Dan wil tiggy ook naar bokken sappen, hè? Ja, ja. Kleine tiggy, hè? Ja, Sascha met de witte voetjes, die wordt 4 kilo. Die gaat er bovenop, dan werd ze dat geer door. Mm-hmm. Altijd wat geeft. Mm-hmm. Moet dat zijn. Kijk, meis. Heb je nog honger, baby? Je hebt van mij eigenlijk een ontbijt gehad, hè? Deze dan. Maar zo'n spook. Die is ook alweer bezig. Ja, spunkje het wel vols te vullen, hè? Die weegt 4 kilo en tiggy. 2,7, hè? Klein ossieketje, hè? Een ocelot, zeggen ze dan wel. Ja, in het Duits. Ik weet niet wat het in het Nederlands is. Sascha, oh dat kan gaan. Wat doet die papi? Je kunt er toch niet op staan? Gekke nee, papi, hè? Maar wel hier even. Nee, dat gaat niet, jongens. Nee? Het maar... geeft niet om er ene wat te geven. En daar staat Elvis, hé. Hier is hij. En hier hebben we al nog zesjes. Nog hier door zijn Bart erin. En dat is vriendschappelijk kleur voor qua. Is dat Elvis? Is dat een vriendje? Is dat een vriendje van Tiggy? Is dat ook vriendje Tiggy? Die woont op de hoek van de straat, hè? Tiggy? Oh, die loopt er gewoon nou op de oprit. Ja, toch ergens, dan gaat hij bij de strook. Dus dat doen ze niks tegen, hè? Bijna, kijk. Om te stappen. Dan heeft hij hier woont. En die ignoren ze. Die ligt heel dik. Een armbeest. Dan kijken ze net op aard. Die moet in de graag slapen. Mm-hmm. Kleine tijgermeisje. Die gaat hij wel weg. Tiggy. Die gaat veel in het bos. Dan slaapt ze in een holle boom of ergens anders. Ja, dat is een mooi rang diertje, hè. Elvis gaat mee. Maar, dan gaan die samen weg. Hebben die een afspraakje? Bartie, wat heb je er meer van? Je ziet de papiepoes, je moet opletten. Bartie zal denken. Ja, die gaat mee. Die gaat met hem mee, ja. Die had een vriendje. Kijk toch. Op de stoep. Kijk daar. Elvis is gek op tikjes. Een heel klein meisje. Is dat een vriendinnetje? Kwam je daar extra voor naartoe? En als het regent, dat ze zegt, dan staat hij nog dat te kijken op de stoep.
aan de verandadeur of ik hier in de bloembak liggen. Ja, ja, dierenliefde, hè. Met Tiggy. Moet Elvis nou meekomen met oog? Ga de Elvis meelokken? Gaan jullie spelen? Goh. Dus wat. Ik kreeg grote eten en een dikke kop, zo te zeggen. Ja, dat is een goed 2 jaar. Die zei dat de dochter dan daar gelaten had. En dan hebben die mensen die, maar die kieken er niet erbij. En dan steek je die schuldak weg en dan... Geen even in die wildernis, altijd met Elvis. Is dat uw vriendje? Was dat Tiggy zijn vriendje? Ja? Was die lief? Was Elvis leuk? Zeg? Was Elvis leuk? Thee bijna op. Gekke Elvis. Je hebt een hele dikke babbeskop, hè? Zeg, Elvis. Vind je dat een leuk meisje? Dat is onze Tiggy Tiger, hè? Een mooi meisje, hè? Bartie ook kijken, hè? Ja, Bartie doet oppassen, hè? Bartie is papiepoes, hè? Nou, mijn tape is bijna op. Bartie komt kijken. Je moet oppassen, hè, Bartie? Je zit de papiepoes, hè? Die mag niks doen met onze Tiggy, hè? Nee, nee. Die mag je niks doen, hè, zo'n klein meisje. Zo'n fineke. Zo'n fineke, hè? Je mag hier wel komen, hè? De tuin is groot zat, hè? Als hij toe eens eenzaam is, als er niemand wat tegen hem zit. Ja, Tiggy. Dat mag wel, hè? Praten ze.